Okay. So, we balodi tapo na Tirena 4. Ja, 4 december 2019. Ja, we zeker, want we zijn ja, even sabi. En natuurlijk, we balodi baka. Oje gwenala se is PD aliki. En dan we hoop dat ki alasani e goyo boom. Tap zo aan die de ook al lekker zonnig. En die Paramaribo tenminste was afade ade tape si de ta districten omdat soms weer hij verander plaatselijk isabi. Maar tenminste ade mooi zonnig ja zo. En dan aan mij zijn je go boom. Dus me hoop dat ik ook toe aan de alikimang ay go boom. Kintaki ang bagili tapu na 99.7. Dat ja precies zou gwenti bi de ja so vermonen go met die veda. Tussen 1 en 2. En natuurlijk we de ook toe aan je herhaling aan tv. Maar ik bekend technisch go piki zo mes waardoor emissie na herhaling aan tv tide. Dus dat bij technisch sani wij kaba abien onder controle. Dus de sama die best don voluku kan het tida tv tussen 11 en 12. Dan ja, ze verschijnt op die beeldbuis. En dat is een piking technisch probleem. Maar dat je een probleem kan je alsnog Iwan Lukwing, Iwan volging. Dat we beschikbaar op YouTube zo snel als mogelijk. Ja, begrijp voor de man ontemprecies. Maar zo snel als mogelijk dat die lukt, dan de moupoting aan YouTube dan ik kan. Volg ook toe aan uitzending. En ja, een uitzending voor dinsdag, voor SD. Ja, dus dan ik kan volgen dat die. Maar een uitzending voor TD, dat die je kiest het maar normaal even alles aan go boom. Gewoon tapa beeldbuis 20.4. En dan natuurlijk dan is maar die abi ruimte daartoe vervolging dat ik kan lukken altijd. Na VGT even wanneer bericht toe dat ik kan, dat jouw communicatielijn, dan ik kan ze altijd wat app bericht op 8925148. Ja. Ik kan zijn ja app bericht of ook toe. Ik kan bericht toe op 8788547. Dus dat je de nummers aan ik kan bereiken even iwan sede wan pistoli wan reactie, wan opmerking, wan punt die wan snij aan. Dus dat mag altijd. Ja, zo een pistori pe. Ja, natuurlijk. Ik kies wel een bericht, ja, zo. Dus verifiëren zijn even. Maar zo zijn je kon. Je begrijpt ik dat was straat die weet dat je bepaalde zijn. Maar man taki alles aan guau zo tapa radio of tapa tv omdat we een stukje verantwoordelijkheid ook toe. Maar ja, we checken atolis aan kiesie binnen ja zo. Maar ik u taki even want zo zoetjes aan we gonna fayotaking aan het einde. Maar belangrijk we godo een moment pe Adamu draag over Gisana Kone. En natuurlijk kwam sama weet dat sana model sevi ko verstaan model voor afvallen kwam sabi sana overeenkomst die sana zo toch als je al ja overeenkomst aan de next mo ik zeker in die grote lijnen natuurlijk fini administratief sani doe zeker
Maar in grote lijnen nadat die Suralco trekken weg, dat Jawang 2, en dat die Adang moet draag over. Dus als je overdracht voor naar Dande, dan nemen met zich mee dat die Suralco indien de abistroom van Odo, het zij I am gold, dat die de man vanaf een moment sang a dan kwa ni sana dat na sana de opai voor Adang. Ja, na tase voor sana teke Adang dan kosten de eraan verbonden. En dat die dat die man stel ja zodat die fasan de kansana be potje doti beschikbaar wata beschikbaar en dat ja moment do voor finde Adang dat sana moet vinden monia pe paete en dan pisimoni voor als ik het goed heb alles aan die afgerond zo boven de 100 miljoen ze zijn aan paai Suralco aan overdracht en aan piki administratieve zaken die moet se kapotje. Dus aladesande nasandi gome. Maar belangrijk eigenlijk me lopen warm voor zang a sms'er ja zo is jij qua visie of een vraag die jij stelt of een opmerking jij make beter gezegd dat van kan taki sana konen paiter weer sana konen liever behoorlijk als aan die taking te keren ja zo. Het is allemaal voor Klaas Kreek. Is maar voor Lombe. Kijk naar sama die betang ai ni a gebied per ma sungu potja ondo wata. En ik kan zien dat je sana liever in het bijzonder de sama pe liever ja voor Adam de kan konto stand en afspraak bij meke taki Suralco wok op een bepaalde termijn en aan ja termijn de mau abia dan van odo en sana gideng ja die man bouwde dan die man kawoko. Ja, sana baby stroom van Odo waar nodig, die mij pijva stroom. Maar als dat moment aanbreekt, ja, pe you vindt taki daarom een cruciaal moment aina hisania. Dat die massa Jim Hawk begi aan, taki anosana kone want a president fu, die de man taki aini nationale assemblée, ja president gi aan taki na aini samenspraak angasana kode. De man beëindigt dat de man hij woko ja mo. Hij niet goed overlegd dat hij naar president dat maar meneer Jim Hawk die bed tussen 2010 en 2015 aan minister voor natuurlijke hulpbronnen. Ja pia hipisitolia ifale onde. Dat na bigi man voor alcoa sende taijeng ai ni wan mail wan day tagi. Suralco hari o gratis mopo ai ni sana konde. Nee, een vraag bij de vouwzetting. Ik begrijp. Dus aan een samenspraak ik van president ik aan. Toe begrijpt, toe aliki, toe je alleen voor massa Jim Hawk, ex-minister voor NH. Dan, aan een samenspraak toe, na Suralco heb je een bevinding, voorraad no demo, die zijn no rendabel of weet ik veel. De man vindt dat je stop. En if you stop dat, want taki na mofu jube meke taki yo woko teke 2033, dan dat die taki afspraak de boko. Dat wat taki na you boko afspraak. I begrijp, na you boko afspraak, daarom meke yabi sama die be taki. Eigenlijk asani ana discussie hario trusu. Dingen van de kaeng, Suralco musolgu gewoon taki draga daarover. Omdat de man beëindigt dat de man stoppen aan samenwerken over afspraak die ding aan gaan bij voor committee 2033 en dan ja 2033 de bio kabada de man bio aba dan die sana kode zo als geprojecteerd. I begrijp, maar dat die pas veel eerder. Dat moet liever dan daarom make ik om mijn man beter gedaan moet beetje ook internationaal tribunaal. Fugo kotja kutia wande man. Holi de na afspraak die de vastgelegd you make. Tak you go do woko go do go miti 2033. Na even i wan stop eerder ino ma woko mo eerder. Event taki draaien voor a rafina de rijen kost die mo. Je stop, je hebt mo voordeel nee. If je stop. Oké, stop maar dan.
afspraak je bij make dat je bij go dood 2033 dat je bij dragen daarover. De afspraak die komt te vervallen dat je moet dragen over op het moment dat je is stop. Dat is een bonvoer aan asani die bonvoer deskundige dat je niet toeria. Maar nee, een regering, aan de adviseurs, aan de commissie die bij onderhandel, de man vindt wat van niets. De man vindt dat je even bij het internationaal tribunaal dat hij abio kosta aan mo dat sanang vinden we een goed deal aan die de sluit aan asiralco. Maar tel je dat je non fege dat moment pe massa Jim Hawk taki na man voor alcohol na man piki ding. Taki de man stop. En tuurlijk dat je bij een boom okasi gisana konde voor slatu. Voor taki nee dat ik mimi dan. Want je na bien van oude modus dat je begrijpen sms'er je taki aso taki. Fasan de kan. Maar nu zitten we 4 december nu, 31 december. Alles aan moet natuurlijk. No, en janga hier strafproces sani. Maar ik hoop dat je de man kolas ding pakje zet. Dat was aan de want vaak wat bij niet aan dat je holiwa afspraken zijn je bereid voor toch? Toch dat je moment door dat je die sino kabaseka dat die no kabaseka en ook toe hoe sap dat je maar bij zoek wat money voor man pai vadan. Ahimon is aan de nokaba regel. Het is natuurlijk, er zijn nog dagen. De idee het is zeker. Het is 20 DD ruim genomen. Die de man zitten alla de zanja. I begrijp. Dus man teken nog duidelijk het taki amoni vinden. Usabi partij die teken protest aan Oppenheimer. Taki de man Lukwasani. En Lukwasan boom. Ja, want de man alleen 150 miljoen aan Oppenheimer. Anga kong die de man komt uit China ko je dat de man go teken lening aan de bakagi 300 miljoen euro. US dollar. Ja. Dus dat is taki na lenen aan voer hij lopen op na. En aan minister taki na bijkans 20 jaar die moet pai alleen NSD mi betij ju heel sumir ook toe taki luku de man e polo e juichen taki de man wang kwijtschelden voor 12 miljoen. Maar ga berekenen hoeveel het komt. 2% per jaar als ik het goed heb. De man taki voor 200 miljoen die de man uleni. Dan sabi sana percentage van 100 miljoen. Maar van 200 miljoen die de man uleni. Die aan luchthaven dat na 2% per jaar. Ja. En dat ik go berekenen. Pas hier 12 miljoen de. Die de man opay aan rente. Ik begrijp dus dat 12 miljoen de best dem dat je kan gewoon lauw zijn natuurlijk. If mama leni het is 300 miljoen. Raad 12 miljoen. Maar ja, maar ik kon het purugi. Maar men zegt dat ik heb dubbele daarvan uit dat daar rentevoet die ook kiezen. Ik begrijp die ook. Easy. Dus dat is China nou een probleem. Dus en voor ons, we hoeven ook niet te juichen. Natuurlijk kan je hebben een beetje zo adem, taki, de komende 5 jaar, dan in aflos af, zeker 200 miljoen, en ook 12 miljoen die ben los af, maar in pai kan het 2 maal of 2,5 maal meer dan 12 miljoen, in de komende 20 jaar. Je begrijpt? Dus dat je ziet de lening, en dan alleen de wawabi voor pai toch. Volgens mij 500 miljoen zeven jaar bij het even pai. Je belenya versie. 150 miljoen kon ometa lening die do ASDB en ala de tapesi die uteke lening. Ook dat sana kon de de banken die moet pai terug. Dus zo heb je een aantal leningen die moet los af. Je begrijpt, daarom ben ik just aan bij dat je van lening plafond de maar bij jombe bali en die zeggen dat. Maar nou, occasie na ruimte ja voor go simpel lenya la de monia zo de man be creëren ruimte. En extra 300 miljoen konen tapu bakai ke vau je die de man komt uit China kom. En er zijn ook leningen die de man doen de komende dagen eten. Het zijn na financieren voor kijk me infrastructuur die de maitaki of na landbouw of na weet ik veel zang. Maar san dit tap scherp zeker
voor die verkiezing die de man aan doet. Maar voor komt terug naar Tori, utaki dat na grote lijnen sang apistoli voor Suralco. Usevi taki ataki ude insanga de man die be taki amobete uchai de man go akutu. Want if you bogo na afspraak dat je leveren aan dat je non kopoti me ini wanta kostu. Bikane uno na wan kostu de man kopoti sana. Terwijl if de man be eens taki you know holi ya je afspraak. Je moet leveren dan gewoon netjes. Want die stop eerder toch? Die stop eerder dan je leveren dan. Dat even naar de gemaakte kosten van overdracht. Die moet pay. Dat is die zou niet zoveel zijn. Je begrijpt. Maar no voor go pay de man. Voor weet ik veel zo toe. Monete die moet los af. Dat begrijpen we helemaal niet. Maar hij go om kosten. Die BDT die moet pay. Ja, de man taki dan minus op voor arresterend bedragen voor ayalia de man schuldvrij no. Dus dat is aan voor maar in grote lijnen hij go puur om taki taman vind taki adang bem aba gewoon omdat Suralco no holien ning afspraak. Suralco ben go zeker het 13 jaar. Of nee, lang als even voeten vanaf een moment voor een verkiezing voor 2015. Ja, die de man komt bijna, die de man hij daar echt vlot mo. Je ziet? Die zo met jali. En natuurlijk, als je beroep bent dat je ja voor tellen, de jali komt in 2033 naar zo'n bij. Maar afspraak, ja man, no je nee. Maar preekbreuk en ja afspraak. Dus dan man, de consequenties toch. Je begrijpt? En bovenvoer deskundige, loop me aan deskundige die go bestuderen. Maar man, die bestuderen, dat is aan. We hebben gewoon kans van slagen. En ja, slepen voor de man voor het gerecht. Voor weet je toch ja, zo voor dat je, hem draagt dan gewoon over. Want die preekbreuk en je afspraak, je baby, en je deel, je baby. Taki adam bio dai bio woko werk gerekenheid bio de want omdat we luko sanya wan piki pisina maar luko mesam sorry be woko Suralco en die ahisan de tapu Suralco woko tapu luko men gesene de vrijwel op straat of hoe de man bem sugu aan taban a invloed van woko Suralco ibe kamerke op een mongo vanaf een moment die de man trekken weg je begrijpt. Terwijl de man be projecteer zijn. Kon je even be projecteer aan royalties die de man ben kiezen. Aan omesan die de man ben kiezen. De man projecteren tot 2033 toch. En pats boom. Je contacti adatino de. En voor sana kon je be meken een 30 of 40-jarige visie. Op grond op basis voor de zande. Je begrijpt? Dan dat alles komt in de war. Dus daarom meken om in mij taki nee. Wat kans van slagen bij de eini. Maar ja. Wasabi, o president even de taki in goede samenspraak de man beëindiging. Ja, de Mailong kon pikje me zijn even. Maar dus ik go echt om een pisitoli voor Suralco a momentum a moment sa de man gi aan tagi luku unego mo vara. Dus dan iman duwan sanya ke staat daarom ik om hem tagi TWP fire maar we pay ligay man e bleuve so ifinga gwa Holland. Dat hier zijn die momenten pe op gide belangen voor akonde. Maar aragere a model van we side mai woko dagi. Ik de manai spanga belang voor akonde. Ja toch?
Because hij make aan kosta money, aan kosta staat zoveel money, terwijl de man olie ja de afspraak en in principe even luku akans bij bigeke van deskundige egi aan, taki tap een zekere mate ube kan vinden dan voor veel minder geld. Want de man bem holie ja de afspraak en als grote multinational de man holie ja de afspraak. Maar ja, dat is nou een keuze ja regering meke. Natuurlijk, allow ze weet dat ik ano kan, ano bemu wakaso. Maar ja, de man je want een model. Dus daarom is het belangrijk voor taki, moet sabi sama we kiezen poti de te we taki de zijn, sabi sama we kiezen poti de. En een man die bijna ik taki nou de man ja onder onze de man zette dat de man doet de tori, de man heeft ook belang van konde, de man heeft ook wat versie van konde, de man heeft ook nog een belang in de sectoren. Je begrijpt dat? Dus dat nou belangrijk zijn. Maar ik nu daar een poco even snel, want mijn wenk me om zitten want zijn ja bon snel. Dus ik een potje een poco even. Dan ook al of corrigeer dat die. Een potje poco voor wempa man. Dan wil ik ook sana san dim corrigeer ja bon snel. Kotaki nawa, kotaki nawa, desamaya ulong, kotaki nawa, desamaya ulong, kotaki nawa, wakabaite, hey, wakabaite, shekewe kete. Sambe mitu eside unaiseli ne unaiseli de party wanga koli we de sabi walobi usevi no we feti we tank we feti usevi side we feti na ochao kwanga fesi sama be foto mutan taki ya bifotu sama beleti na bele fukeleti masai dewe feki sai dewe pale ukaba ni bali ukaba ulibe ni lobi ukaba jaja lobi akaba na stataki ukaba no masai dewe feki sai dewe pale ukaba ni bali ukaba no many blessings, Ukaboja blessing, Ukaboja stataki, Ukabano. Long kong, Otaki nawa. Pesa maka long kong, Otaki nawa. Pepa maka long kong, Otaki nawa. Pesa kiki long kong, Otaki nawa. Aten odi belowe jalusa bejaini takumani no bejaini abaka okono usikonde osama wopono opopo fedigi uredi meke usikonde fene wankengi no arus refisaka ne no arus refabaka ne sheke jubaka meke alaiwa usanye tanga masai dewe feki sai dewe pali ukaba ni bali ukabana uliba ni lobi ukabana jalobi ukabana stataki ukabana sai dewe feki sai dewe pali ukaba ni bali ukabana uliba ni blessing ukabana ja blessing ukabana stataki ukabana long kong Otaki nawa, debusi konde long kong, Otaki
Eli, the party wanga koli, udi de sabi walo biu sevi, kumba wa desi, mi bodresi den, mi babodri den, mi ane mfuda mo saiwan, kumba dresi, mi bodresi den, mi babodri den, aya na mo saiwan, saide feti, saide kwale, kabana ni kwale, kabana. Ni lobi, ukabana solobi, ukabana stataki, ukabana. Ja man, so, dan ben ik gewoon een beetje break aan pogovo wempa longkong. We zitten wel een beetje technisch aan, ja, zo even. En tussen dat hij dit opgelost, ja. Dus dan hebben we dat gehad. Oké. Wat had Tolly samen bespreken? Natuurlijk had Tolly den aan Sanduwe Luku, maar misabi in de tijd. Tolly de taki anya nationale assemblee ook toe. Per man be taki abading, de be okwanga regels, misabi in hoeverre kan jou aan Tolly gigon oza boto fuwo kotaping. Per man be taki abade siko bus, de sama je tjai siko piking. Inderdaad, yesi omeng Vade kain. Ome wangi te deman age na prop de pike nya wagi ko utaken so. Age ya prop de pike nya wagi. Ome pike nya wagi de pike na sidon boom taki vibe otaken taki de veiligheid nya wagi want e fu so ome pike nya wagi ne weer afkloppen. To awagi de kong naki of sang ja sa bere pike fego teta piki na to si de wan to she ja fense. En nou een verantwoording voor de ouders doen. Natuurlijk op de eerste plaats de sama die rijden si ko wagi ataki a gideng taki ino mu denk ja wan amoni wawang. En me begrijp kan je wan chai zoveel als mogelijk piki. Maar ino me denk ja amoni wawang. A veiligheid voor de pikin belangrijk ook toe niet die. Maar de ouders zeggen abi wan taak ape ook toe. Voor spreek zo samen aan. Voor gedora school toe. Want wawagi abi aantal sama jama chaito. Oké, kan je dat ja pikin nge kan je kapoti tu pikin nge si do wan toe. Kan je tot daar mi ka begrijping. Maar regels moet ano kanta ki de piki nja nya wagi da la de piki de tampu nya wagi. De piki nos don. De nos don netjes. Of tawa muja tawa tapu. No, ja, dat is ik dus me bedoel je pai ook toe. En je pai vi piki vinden we veilige rit guasiko. Je pai vi piki vinden we veilige rit kwausu. Dus een verantwoord doe die tabu de sama di. San de siko wagi de siko bus. Die de wan doen een beroep aan dat kagi kom met jou. En hoe zie dat hij ook toe? En hij mooi fusie. En soms ook dat fassie van de rij. Dat hij niet ook toe. En alle ding. Ik jij de zeven van let fassie ook toe in je verkeer. Zelf zeven me maken wan lazy mee. En wan mevrouw bij besturen wagi. Schooljuffrouw de kaide no. Hey, bah, je kost die krachttermen. Vast maar moet na passie je stop zomaar. Maar als ik op ik jong op ik in kleuterklas eerste tweede klas. Maar wan doe een beroep aan den tide. Taki make de solugu taki de piki de veilig. Anya wagi make de no solugu taki awagi de prop vol. Maar ook toe taki kabataki na wan verantwoord voor de ouders ook toe lukwa schoolbus die pike gwangi. Tja school je vrouw van school meneer. Ik heb de kai den koteke de pike ausu. Ai ni so tu wagi go fai gwenya wagi so tu positie ai fende is do enya wagi. Tede kwausu ook toe. Je begrijpt samen taki.
Anu kanta ki de lai de pikin gewoon en ya waje kena sakali si de lai e bonke potigo. De pikin ma de veiligheid en waje omdat ino sabi nooit te een moment passa efu kan e schooljuffrouw weer rijden plotseling am rem. Ta pikin na tampa ide holi da sabi ala zo sani kapasa. Abiki go na kede, maar abiki studong, abiki vinden we een veilige base studong veilig. Dat tenminste even maken be makai dat je de minimaal fusang kan passen die kan de eke erg zeg maar. Even maken kan niet dat die na afkiezen maken. Dus, we doen een beroep ook toe. Tap scout veel let op tap de pistool. Want scout weet jij ja verkeerd toe toch. Scout wil lukken ook toe toch. Dus mi denk dat je belangrijk ook toe die scout toe voor abi ai. Maar mi sabi dat je een pistool ja mi safa ingekomen stukken. Abi de wan lezen dat de bespreken ook toe. En ja nationale assemblee. In hoeverre wetgeving dit daarvoor ja, sabi, mim go trekken na. Ja, mim go trekken na. Maar op de eerste plaats verantwoord doe de nasa maar die rijden si kopiking. A tweede one naar de ouders fusi erop toe. Taki chasa ma kote ke piki sudo netjes zijn ja wagi. Ta piki na sudo ne tapu of a de tampu in ja wagi. Want je pai keihard aan het einde van de maand. En als je begint jij nu een prop vol wagi taki na tanga pusu de suku pesi vende gini. Want de zaman je rea wagi dat waarschijnlijk ding. Ik probeer voor meke zoveel mogelijk money en niet wat rit die de rij, wat ronde die de naki. Dus wat ik ook verantwoord ik ouders. Ik ook verantwoord ik sama die risico picking. Am dia money wang, maar bi lobby gide piki ook toe. En dan lobby begin na, tjai den piki op een veilige manier. Tjai den veilig guasiko, tjai den veilig kwading osubaka. En soms ook toe, aan haar rijgedrag wang, aan haar fasie van de piki sido onveilig en jou. Soms de poku die gide piki. Is na gewoon gaan update aan. Dat je no mag update of meer fout de man voor update aan. En nee, de poku boom. Soms mis even poto am ching update en arki toe. Maar update dat bien en sama di mo aliki apoku de na gi followers en if you want aliki update die mag. Maar me bedoel van dat is geen gezegd voor you ik is schoolbus je vrouw of voor meneer en die update giren piki. No toch? En toen had boom, hij pik yo. Je denkt, ja, shoot het olie megi. En dan voel je me voor shoot zo. En dan shoot het olie. Nou, serieus taki met taki. Dan kan taki yo simpai daya poku de gide piki boom, apte ite piki. Na san di mi aliki mi yang mi egi yesi. Ana informasi over sama meke melden ving. De pisi di mi taki na di mi luku dung. Di mi yang mi yesi. Isabi, maar sama giwa kangi voor de schoolbus ja. Daarom moet jij het olie contactalment titire. Maar weet taki dat jou belangrijk is ook toe van als schooljuffrouw of als schoolmeneer en jij zegt qua muziek die hij daar de picking hij niet aan bus toe. En jou wagi. Isabi. En dat ja boem bevorderlijk. Zoek mooi kinderliedjes of zij want daar gideng of je want potty picking zo'n news gideng aliki dat mag. Maar ja, denk je dat je abunfu simpai daar een update gide piki. De one die daar make de schuldig daaraan. Goed zo. Holy en zo do. Maar inderdaad, ja, wie want to schooljuffrouw aan schoolmeneer die netjai den sevi op een correcte wijze. Want isevi abi wan piki deel voor opvoeden van piki. Bika van piki gwanga ya mantia kwanga ya ausu baka di. Dan ja, bi wan piki deel ook toe. Los van leerkracht die jasiko, los van ouders die jousu. Isevi abi wan piki fasi
Abike luku van je gedrag hier tegen je verkeer. Van je takje aan ta sama. Ade de sanja pike teke. Was maar beter in taki nam meke grap. Bepaalde sanja no fu doen na apiki vesti sevi. Apike teken. Atendi no denki. Aluku you want to delay si ateken over. Ai doen. En na pia opvoeden begin. Soms na sanja ta ya piki taki zeg dit nya ai teke. Na sa pike si die do. Na sa piki je takja dat jij teke over. Dat is even skrekkie bepaalde momenten dat je piki bige doa sani of a bige takja sani. Omdat na saya na fire de bezig toch dat jij uit sudo uit tampe luku deja tampe luku pi. Na luku ai luku. Ai fasha in je geheugen. Maar dan denk je dat je na die dat je zegt papa. No. Ara dat jij teke mo snel. Ai teke san you edu de handelingen die je doet. Desan die je taki. A fasifa je chai sevi. A dat is na de belangrijke momenten op je piketje over. If je want je pikje veranderen. If je want je pikje doen aan bepaalde zaken. Bigje doa zal ne herhaaldelijk nee. Vesi dat je ziet. Ja, iteke. Maar na die go kan je dat je tijdje taki zeg dit zeg dat. Ja, iteke. Dus dat je een belangrijk onderdeel zou snijden aan dit toe. En je opvoeden lukuta na kinderdag. En alleen is het een belangrijk sani die moet snijden aan te wetaki aba den piking, a opvoeding, a positie die de moet bekleed en een maatschappij die we libi. Dat begin allemaal na a opvoeding. Easy. Soms a fasi van je takje aan piki doe. Daarom ik bepaalde sama de mailedi na de sama die doe pedagogiek dan de kan begrijpen sama taki. Ja maar mailedi taki a piki bijna inomen naken en die sen taki je opa na fu naken omdat aisje ke awa normaal sani te wasa mano doen sani naar en tevredenheid dan na nakia munaki. En dat je de onderzoek die de mij doet. Is dat maar bijvoorbeeld we kan jukan nge sama fa piki duan sani na wayan ko wipen cha wipi chakisi wipi. Isabi. Maar na tanga se de mij taki zeker nu vandaag heden ten dagen. Maar taki en je zijn toe je zijn toe lukum ya bon piki meisje. Ai opana ai wan naki sama. Isabi. Maar het taki, ilome opa na vunaki onda dan ai fene taki of ai leli taki te wansa no do bikana te adu avo utusani. Nee, je opa na inaking of je mapping ida nakyanga piki finga. Dat te wansa no goning ati of no go volgens vawani ati bon zeg maar. Dan zeg je opa na vunaki sama. Dan maakt het nou niet uit. Even een gaan sama. Even een piki ding heeft. Maar geen saai leli daaruit. Na termino de tevreden aan haar saai doe. Dan moet ik je slaan. Ik begrijp. Dus daarom. Je begrijpt. Dat je inderdaad. Ik kan de eens aan. Maar dat je. Hé nou ja. Dan heb ik een moment. Probeer. Voor leggen uit. Dat je dat niet goed is. Abon fi do asande. De bon fi doe zo'n handeling. Je begrijpt. Dus maar ja, moeilijk zeker die. We hebben boezikonen sama ik van taki kaba. Hij niet opvoeding. Zeker mi generatie gwanda kan de baka mi sefi. Na bumbu wipi ook kisefi do aan polisani. En teken nou sefi. Isabi. Ja, biso sama die voet anders op. Maar je vindt een boemboe wipi. Maar ja, uit onderzoek, de ma, sorry, de ma, kortom, bijgo over nataki, sabi sa je doen na pikin fesi. Sabi fa je chai sevi, en ja verlengde fatoli voor de schoolbus meneer aan je vrouw wetaki. Bikare sevi, abi wang, je zegt wan pikin lau rol taki, kan het eten, kan pikin au su chai guasiko, ai niet 20 minuten, 15 minuten, 10 minuten. Apike si bon voor die eiteke over. En a bon. Ja opvoeden van piking. Easy. Maar natuurlijk die de bakken af tot
of alleen in een gebied voor een rol voor als schoolbus juffrouw of meneer. Zeker omdat de sama giwaka gitaki. Moet taki apisi toli de bikano kan taki e via teke sikopiki dai taki taki in ja bus via na timpiki go dai. Wie vinden de timpiki kabadai? Jij de timpiki. Bika veiligheid voor de piki belangrijk. In hoe kan go teke wan piki noa bus daarbij na je want jij 30 biki in ja piki noa bus. Come on. Op de eerste plaats, je een schoolbus meneer of juffrouw ziet dat je nog kan. Maar de ouders zeggen, heb je een verantwoordelijk dat je schoolbus, dat je pikin kwaus of dat je pikin mate, lukwa bus boen dat je oh. Pe mi pikin of een pesos doe je bus ja mon schoolbus mevrouw of meneer. Ima actie want je paya money, in pikin moet go veilig als ik go en dan go veilig als subaka. I begrijp. En dat is de ook toe dat je school dus even we doen een beroep de si den zo toe faciaso de vervoer de piketje de picking dat de mag grijp in en wees zo aan schoolbus meneer of mevrouw erop dat je dat ja kan want je kapot die bijna 20 picking en je een bus of om een pikkie passa 10 picking zeven je pot je een pikkie no busje. Je begrijpt. Dus we hopen dat je de komende dagen verandering kwijt. Met dat je gaat inderdaad, misabi dat je de mabe takje pikje zo over dat tolia in de nationale assemblee. Maar even kon echt tot wang, hoe heet het? Wang regel of wang wet. Dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Mim zoeken dat maar natuurlijk we kota papis de voor je mo fini van den pisitolia zo elolo. We kijken aan tegen 2 uur kaba maar met jou taki disi I go aba ik denk ik tamam yo bel mevrouw Fidelia want hoe zit aki want u buskonde media mensen kisi wang ahala award maar mi verzuim. Maar morgen doe ik mijn best voor te gaan. Sang hou precies in na ahala award en vaars dong. Even nou wang ala yali sani of wang wali shani wang audio doen video. Maar awa mooi sani. Awa mooi sani dat die wang bisi woko die doen want eke ala mim sevim take radio man media man. Bisi woko die doen. Awa belangrijk woko voor solo ja informatie voorziening giden alikimang giden de samenleving beter gezegd. Isabi dus al belangrijk ook. Daarom ik de mij taki wan vierde macht en niet wan konde en niet wan staat dat in de media. I begrijp. Dus na saya je ne meke je ko sabi en saya sabi dat je meke wan keuze. Isabi, futaki, hey, I know, me ondersteun die of no, hey, me vinden die bungi wie konde, je supporting. Dus, ala dati a media mo solugi. En daarom ik de taki a media sevi abi wan bumbu verantwoord toe, ai ni opvoeden toe, eenmaal we taki aba opvoeden zijn die. Je begrijpt. Maar tamam me probeer voor belden sama van organisatie voor, je bi kan afgelopen weekend me begrijp je. De man die was mooi ahala award. Natuurlijk hoe feliciteer alla de man die vinden zo'n award. Ja. En dat muka bade bika te je vindt waardering voor een PC work die je doet. Dan im zetten voort. Im verbetering de van hoe doet. En pesan de voet jij komen dat hij doet. Dat hij ook doet. Dus Tamarang we in hoeverre we dat voor elkaar kunnen krijgen. Isabi. Dan Luko appreciëren ook toe. Ik denk je want Tolina kinder ja maar of ik dat ik tama dina tama kinderdag. Kort ik heb zo aba de man kimi. Wat actief. Soms je, nou, me geniet ook toe, me leli boom voor de aliki man, want soms zijn die inos don stel bij ning, die ja sta stil, om ik hem takje zo. Dat die soms staan de aliki man attenderi daarop, en wij zien erop dat die, hey, onvan lugos, isabi, want inderdaad, amang, bericht met aki gil, maar, fa wakaja, hoe zie wat reactie voor Venezuela?
kunnen wij een reactie van minister Yildiz Bigli Polak verwachten? Met dat maar een reactie voor Venezuela precies. Waarover heb je het? Sang de man Poe Maduro of sang, wat dat je nog gilda hij volgen. Want Venezuela vindt dat je ondersteunt president Bouterse. Want de man vindt dat je nou een politiek proces dit tegen een man. En niet agango met een verkiezing voor 2020. Want hoe sabi je dat met dat minister Buitenlandse Zaken. Zijn er een nota meeting. De man voor Europa, Europese Unie, waaronder de Nederland, Duitsland, Frankrijk. Isabi, Comité Amerika, want de man heeft een gezamenlijke verklaring. Taki, na vonnis, die na krijgsraad spreekt uit dat die. Respect, je moet de vonnis. Ik heb een wet voor konde taki. En buitenlandse zaken vindt taki, nou, heb die bemoei. De non-kop bemoei en niet sana aangelegenheid. Dus aan mij zijn er bericht taki. Maar of aan die zijn ook bemoeid toe dat Venezuela ewan colleg uit taki. Ze mij go tapu pasigi president Bouterse of no maar nemen deel na a president verkiezen. Met dat je inderdaad na bemoeid voor de man ja. Want de man kon eens even de man die problemen in de kone. Maar hoe begrijpt dat je ai go giden a kaya den passie na regering passie ko dat je zo. Dat de man nou op de man voor dat je na a bemoeid. Au zit giden na beetje oneerlijkheid voor de man. Dat is niet helemaal dat je, tenminste dat hoef je niet te verwachten van Yildiz Bigli Polak. En als zou zij het willen doen, dan moet je jammen. Want er is schrijven of tenminste pot je handtekening onder een nota. En verder niks. Je begrijpt. Dus je had verwacht, als je die maar want toen, atolifu Maduro, en dan van kan je tama joh. Atama Guaido. Maar die be zitten en zeven potje president. Ja, zo sana be jompo. Sana va yesu via. A zeven minister die bali sama no mbomuya. We bomuy mo zo. Daarom ik hem tegen you dagi. Dem holi dem mo vanga hi Holland 60 jali documents aan. Jali bomuye te veel. In plaats van do aan tafel ik is aan maar onderling. Voor luku van we zitten de ejosu niet aan niveau. We bomuy. Want dat is ook een bemoeiende zaak voor Venezuela. Daarom heb ik me tegen, man. En luisteraar, die actie met taki, even sanang, of zijn ook toe een diplomatieke nota, die Venezuela taki de mij bemoei eind aan een aangelegenheid. Met taki, nee, dat hoef je niet te verwachten. Tenminste, mijn verwachting. En dat ik kan lukken, a verwachten voor me. En nou, zomaar. Nou, klopt, want de man zijn nog een keer nota. Want hij ziet dat Venezuela taki ondersteunde. En ja, die dus maar je taki ja luku u konde nou isoleer. En de bande na grappenmaker mee kaide. Venezuela ze via die bumbu je piva nodu. De maar egi pijn hoop de man nog maar ruim op. Dus dat we zien de man de ondersteun aan regering aini den taki aini de denki. Maar voor mij dat is. En hij maakt er wel een druk aan me. Zeker geen land als Venezuela. Je begrijpt me. Zeker geen land als Venezuela. Maar de man zegt jij niet een proces die de man. Dus aan mij jij niet onderdrukking, lange rijen voor voedsel, medicatie die de man normaal vinden. Maar denk ik dat je ook aan kon wanko en jezelf de situatie de matagi tei mis mai matidam sabisa mahayu. Dus even na de man de ondersteun aan kon de dat weet we hoe laat we zijn. Of tenminste hoe laat het is. Je begrijpt. Dus als aan de no make even indruk aan me, maar hij go bij amma om die zijn de go gim taki luku fa de ma e mai kya ngatu tu maat isi met dat inderdaad dus ja kan je de man passie de man vinden ondersteuning dat de man teken dat die de man nou zijn de diplomatieke nota in Venezuela
Maar mi vindt dat je va Amerika en de Europese landen beki aan. Maar dat je respecteren van ons. En niet eens als de mataki was aan die buiten staan. A grondwet voor je taki. A grondwet taki je moet respecteren. A rechtelijke van ons. Natuurlijk heb je rechtelijke of mogelijkheden. En niet a rechtsproces. Ik heb weet dat je verzet. Ik heb weet dat je hoger beroep. Dus, ala, dat is aan de man not taboe de voor de man. De be taboe de dan. Ibe offende mi aan zijn regering. Zeker hij zeide dat nee, dat kan niet. En als maar abi recht taboe eng sani die aka itikwet en rechtsmiddelen die aka meke gebruik voor ding. Je kan dat niet ontnemen voor wansama die de gevangenis. Als man kies je mogelijkheid dat je grondwet biedt aan. En zolang er maar de mogelijkheden de man meke gebruik voor ding. Maar de man omgaan hara sangwaini wan politicus weer. Daarom meke hem tagi a regering heeft de debat eraan. Dat je de man hala sangwai nu aan politieke sfeer. En mi kan je op momenten gi. Het zijn na amnestie wet die de man iti. Het zijn na wanneer die de man bij wanneer poel a procureur generaal. Ja. Dus zo zijn er zoveel momenten. Utagi is de ook tutagi. Ade na die teke na amnestie wet. De man bij beloofplechtig. Aini ahi zette voor na amnestie wet. Tagi. Commissie bij Okong, die bij ons gi verzoening. Commissie bij Okong, die bij ons gi waarheidsvinding. Waar zijn die dingen? En dan gile taki, go terug in 2012 if meli. Kan je hem zoeken de fragmenten kodaigi. Ken fressie even op. En dan niet taki na de man betaki toch, maar pede commissie de. Amnesty wet teke me yali langa toch pede de man fika precies zo. A constitutioneel hof moet konto. Voor de man doet toetsen toch. Na bahagi taki. Na ki taki ne wegi ya na ki taki. Daarom wege taki advies zeker naar regering. Na taki meke a persoon bouterse die de gefonnis. Lespeki a president Jakti. En dan man fika Jakti dan man abia rechtsmiddelen. Voor fetti en fetti taboe aan wijzen die a grondwet biedt aan. Maar dan una voor besmet als het over president. Als dan na voor de jugu. Want als dan nou een persoonlijk sani. Allee, je gaat maar taki ja nou een politiek proces na voor fetti na verkiezing. Ja, zaakje zo begin in 2007. Verkiezing kwam in 2010 toch? Verkiezing kwam in 2015 toch? Maar ja, be kaba voor de man be fel wa oordeel. De man fel oordeel. Anders dat de man be kafeti voor fel oordeel voor 2010 toch. Daarom ik no asa ma mun kola wi. Una kinta we taki ya zo. Sama mun kola yi adi tu verkiezen passa ja proces ya zo begin. E dai echt tap volle toeren. Hi tu verkiezen passa. Maar ja, you do voor vonnis fel, nee, vonnis fel. En dan next man kan aan verkiezing. Ja toch? En dan next maken aan verkiezing. No, als een man kokoli als aan de 2007 a proces begin teke waka. 2010 verkiezing kon. En die ben je niet toch? 2015 a proces waka godo. En die ben je niet toch? En dan next maken, no. Een persoon die vervult een rol voor president de gevangenis. En we kunnen dat niet maken als land dat we een president die de gevangenis. Daarom maken we door beroep dat je amo boom dat de president kan woko. Uit respect ja zo toe van president. Uit respect die mama sanang. Ja. Dat we go verder dan. Maar we rechtsmiddelen voor fetje en fetti. En persoonlijk fetti. Bika president voor wie kon de gevangenis. Nou, persoon bouwt ze. Maar die nane heeft wel een rol in voor president. Dat is mijn haal yang gwa sandi. En me vindt dat gina. Abroeia wantje en ja systeem to. Maar ik denk dat je allemaal moet doen een oproep tot rust. Allemaal moet doen een oproep tot respect en abi. En de gehoorzaam naar de grondwet voor wie konde. De gehoorzaam naar de wetten die er Libi en niet wie konde. Ja.
De man taki magila man taki ene dia de na lijst baka. Nou, maar de vrij vinden dia de na lijst. Isabi, maar dat zullen we nog moeten zien. En niet hè, ik heb want taak ook toe je partij. Voor Sabi taki va partij NDP kijk aan tegen zaken. Kloek van taki de maar ik bemoei ook toe in Holland. Denk je Holland te Libi. Maar je vindt dat je Holland moet bos dossier. Zo doe dossier Holland moet bos. De man vindt dat je de kibi de dossier. Ana, je zaken gesana voor go bemoei. Dat je de man... Meke de man die jazana kode ya. So die sabi ana ai niet de dossier is aan de. Laat die mannen alvast praten. Dat tenminste in Suriname hebben wij onze zaak besproken. En we kijken naar oplossing. Giden sani. Laten die mannen praten. No, die abi weet voor de dossier. Holland mag zijn dingen vriezen. Adema konde. Als adema wat de doet. Wij als Suriname kunnen niet bepalen dat de man meke de zijn beschikbaar. Wij moeten zorgen voor onze eigen oplossing. En als we dat niet willen doen, voor wie gebruiken en maken politiek aan Asani. Dat spannen we samen met Nederland, ja. Dat we herhalen, dat je niet wat hoedje we pay aan Nederland. Dus daarom maak ik het de mijn collega uit dat ja, Nederland kibi dossier, omdat Sani die de mij kibi. Dan maak ik de man die sabi bigitaki no. Dus of no amano de sana die sabi. No ama sana die sabi sanja in de dossier. No ama sana die aan Nederland bij onderhoud contacten zolang de momenten die vinden plaats. No ama. Ja, dat wil echt niet uit toch. Maar dan, if you know an taki dat you say if je aan Nederland die een boycott sana en ja zogenaamde vrede die we taki musoto. Ja toch? Because hoe vindt dat je naar de dossier die om meke openbaar dat we sabi om meke kibi tolly zo te rol. Ja, maakt mij niet uit zo te rol Nederland pe. Jij als Surinamer die taki ya bia tigi sana konde. Begin taki sana toe. Dan Nederland maakt kibi en sama dat tenminste weke sana man e bigi denki luku. Sanye kwakin, sanye taki waarheid te kwatabu fusan pasa fasa aan VDP. Dat we vinden oplossing. Maar if je pe niet onder wan hoedje naar Nederland, dan moet mutaki dat we vinden oplossing. Nou toch, dat is serieus. Ja, dat is serieus, Steve. Zomaar je pe nationalist. Maar goed, dat is meestal mijn reactie daarop. Maar ja, zo man die vindt taki. Gilwo luku efudema osende. Fare kain diplomatieke nota gi Venezuela ook toe. Trouwens, mi pikika, dat gaat niet gebeuren. Aini apisitolide dus inafu spang angatolide. Maar wat laatste nieuws ik kom op de vanrij binnen. Dan wordt dat geen voor sluit af. Oesabia kan mega fraude zaken IBS. Dus de man komt tot een vonnis. Bij man Kenneth Vasseur, Willy Duiker. De man na ex-directieleden voor EBS, na energiebedrijven zijn konde. Dan die de man kies vrijspraak en niet naar mega fraude zaakje aan zo. Rechter missie Alida Johans. Aventaki bewijs no desai. Aini apisitoliam. Denk je tolia na. Fade kain. Turkje na soy. De kain ex-parlementariër voor NPS. Denk je nou, maar een beetje aan tolikom. Maar belangrijk is dat je de man kies vrijspraak. Aini ahipistolia rechter vindt dat je bewijs no de genoeg. Aini grote lijnen even dat je zo. De weer verdacht de man tussen 2012 en 2015 dat de man benadeel EBS voor bijna 18 miljoen Amerikaanse dollar en met €1.000. De man het bedrijf Greenland bekijkt ook toe en het bedrijf die daar massa dik van kanten naar de man bij de want dat de man bij leverdiensten en de man dat de money voor de woko die de man liever de man aussi de woko maar money pai easy. Dus dat beetje hitoli die bij kon ado en zo de man weer kapot toe aanklacht tegen de man.
Dus eigenlijk bijna laat de maanya zaakje, want eerder dan Ibabi Max ging aan Ataman Quincy Fernandes. Dus de man dat de wikisi vrijspraak aan hier zaakje zo. Maar dus dan Ahi pistolia zo dus eigenlijk daar komt tot wat einde. Maar bij is echt de boemoestaf die man plus die man bij een paar geld boete. Maar ja, rechter daki. Bewijs no de sai dus de man kies vrijspraak. Hij die na mega fraude zaak voor ABS. Dus dat je dat die bakka. Maar natuurlijk, zolang we aan dit dan je met jou sabi. Tapu 8925 148 of 87885417 na 2 kinta kyanga bagili yo winsi wa mooi suti de gomo fawe tamada udea so bakka voor presenteren je na programma ja en na vegete ti de neti wabi gongo saboto tapu 20.4 dat in associate TV ja en ook toe we hebben herhaling tama voor Kintaki tapu TV en dat nou tussen 11 en 12 maanden. Teka maar mooi die midweek bakadina. Even kan de yogo dingi wansani dingi wansap. Isabi, dat mag. Maar jij is even leti. En natuurlijk na veel get je boskopu ding schooljuffrouw aan meneer en die zenden ze maar je risico piki beter gezegd. Dat is zo goed dat veiligheid voor de piki de gegarandeerd. No prop de piki ik is suku saka in jouw wagi. Ja? Maar zo goed dat je alle de piki vinden wat moois don pesi in jouw wagi en jij de veilig go en jij de veilig kom baka en school toe aan de ouders heeft je een taak en niet die zie ook toe. Teka wat moois die baka na mia bagili te Tama. Een brand nieuwe aflevering. Dat mooi. Kisu se kona mbaka man. En bali kredi. Luku de drumu. Manana tanga sopi. Managalu kude galu de kali di bisiki to la de tapu. No. Va de